Remco ligt nog tot 2026. In principe vast. Wel, hè. Mijn contracten zijn er overbrood. Hoor. Ik ben in 2000 getroffen geweest door een tumor aan een pancreas, wat eigenlijk bijna niemand overleeft. Als ik iets mag zeggen... Hij moet iets zeggen, wat zet hiervoor? Iedereen heeft gewoon een verkeerd beeld van mij. Zijn er ooit echt kwaad op geweest? Hoffer dan, ja. Of ik kans denk ik niet hier. Tim, hij dacht een muilen voor op kop te rijden. Uiteindelijk heb ik er 18 gedronken. 18 flessen Dom Pérignon. Ja, maar soms ben ik er beter dan een storm. Hè. De beste koersverhalen worden verteld op café. Wij nodigen jullie uit in het stamcafé van wielerhelden van vroeger en van u van kopmannen en knechten, van ploegleiders en CEO's. Dit is Stamcafé Koers. Welkom. En Stamcafé Koers, dat is een samenwerking van het Nieuwsblad en Bahamontes. En bij mij zit de hoofdredacteur van Bahamontes, Jonas Heirik. Dag Jonas. Dag Michael, goedemiddag. Voilà. En onze gast, die heeft eigenlijk geen introductie nodig, maar ik ga het toch doen. Hij is heel even profrenner geweest, heel lang ploegleider en ploegmanager geweest. Hij heeft grote wielerkampioenen, en dan heb ik het enkel nog maar over de Belgen gelanceerd, als Frank van den Broeke, Johan Museeuw, Tom Steels, Tom Boonen, Remco Evenepoel nu. En als ik die namen laat vallen, dan weet iedereen over wie het gaat. Het is de oprichter, intussen CEO van Soudal Quickstep, Patrick Lefevre. Dag Patrick. Goedemiddag. Ja, introductie, het is altijd moeilijk om ergens te beginnen. Ja, want anders is het verhaal op en je nog lang bezig blijft. Ja, inderdaad. Wij zijn altijd eigenlijk een beetje te gast bij jou, moeten we zeggen. Ja, in jouw thuis, Roeselare is dat. En wij zijn hier in Matuvu. Eigenlijk is het concept stamcafékoers. Dus we zouden in een café moeten zitten, maar het is een bistro. Ik heb hier deze week ook lekker gegeten, dus je kan hier ook lekker eten. Lekkere wijn. Vertel eens, waarom neem jij ons mee naar een bistro en niet naar een café? Oh, ik heb van oudsher het huis natuurlijk. Ik heb Chantal en Micheline, hun vader, gekend. Die voorzitter was van WSC Tourout, waar ik niet bereed, maar ook een keer gastrenner geweest ben in de ronde van Andalusië. Ja. Eerst keer in mijn leven dat ik vloog. Ja, echt. 1975, ook al 20 jaar. En we waren met twee gastrenners, Paul Verschuur en ik. En van de vijf rijden we om er vier in het eindklassement. Amai. En daarmee is er altijd een band gebleven met familie. Trouwens, haar broer heeft hier een beetje verder Café Den Arend. Maar ik kom niet zoveel op café, eerlijk gezegd. Dus ik kom graag een keer hier. En wat ik het meest doe, is als ik ergens zou gaan eten, blijven hangen. Ja, niet zo louter in een café gaan. Nee, ik zeg geen caféganger. Ik ben geen pintendrinker. Dat is al ambetant om mensen een pint drinken. En ik vraag dan een wijn of een glas champagne. Sommigen zijn in dikke nek en drinkt zijn bier. Ja, maar en ik in lust de het niet. Ja, en in de meeste cafés is het nogal meestal... Ik zou toch meer rijden. Voilà. Dit is wel een zeer lekkere wijn. Ja, anders gewoon een keer niet. Hè. En hoe ziet zo'n bezoek eruit als jij hier langskomt? Hoe vaak is dat en wat moeten we ons voorstellen? We zijn nooit op afspraak. Hè. Als ik zin heb, kom ik naar hier of bel ik naar Chantal. Om de middag of om een avond of een vooravond. Soms zitten er hier wat mensen dat ik ken. Vroeger het plaatsje, haar papa zat daar altijd. Ja. En we hadden nog altijd wetten over de koers. Okay. En haar schoonbroer ook. En hij verloor altijd natuurlijk. Maar hij bleef koppen volhouden. Ja, ja. Maar je hebt hier dus veel weddenschappen gewonnen? Ja, vierlijk dan. Hè. Ik ben in eerste verhaal, ik mag dat niet doen. Ah, ja, als ploegleider of manager. Dus heel aan hen van de geboorte van Unibet, een andere naam, Boekmaker. Ja. Mr. Boekmaker. Mr. Boekmaker. Dan belden ze mij van wat gaat zijn zaterdag. En ik voorspelde 1, 2 en 3. En dan belden ze nog een keer. Toen was dat nog niet... Allez, ik kon de ploeg niet, de koers niet beïnvloeden. Hè. Het is een kermiskoers dat ze vroeger de boekmaker riepen. Of op voorhand afspraken. En dan was het nog een keer redelijk in orde. En derde keer zei ik, ik ga toch niet blijven voor niks werken. Hè. Als jullie geld verdient met mijn voorspelling, dan moet je mij ook iets geven. En dat was het dan. Goed, en het concept een beetje in ons stamcafékoers is... Er hangen hier weinig koersobjecten. Het is geen koerscafé natuurlijk, maar stel dat wij het hier een kleine Patrick Lefevre tentoonstelling zouden willen houden met een aantal bijzondere objecten. Welke zouden dat dan zijn? Wij hebben jou gevraagd om een aantal objecten mee te brengen. Ik moet zeggen, je hebt ons enorm verrast. Mochten we ze hier uitstallen, zou ik ze eigenlijk achter slot en grendel steken, want het zijn...
Het zijn niet zomaar... we zouden ze moeten verzekeren, ik zal het zo zeggen. Ik heb er al een paar vergeten. Ja, maar het is toch... je hebt ons enorm verrast. Ik denk dat we een aantal heel unieke dingen gaan zien. Dat zijn bepaalde momenten in mijn leven die me nou aan het hart leggen. Ja. En ja... Zullen we er zo bieden een eerste voorwerp bij halen? Ja, dat kunnen we eigenlijk doen. De pen, Patrick. De pen. Ja, ik ben nogal een fan van Mont Blanc. Ik kan niet zeggen dat ik er 100 heb, zeker niet, in tegendeel. Maar er zijn ook, Mont Blanc heeft ook items. Elvis Presley, die heb ik gekocht in Dubai. Ik heb ook een gekregen van mijn familie, van David Bowie. Met nog een originele plaat erbij. Mooi. Okay. Ja, een paar, maar dit vind ik echt wel een schitterende pen. Ja. En ik, alle grote contracten in mijn leven teken ik met die pen. Mooi. Ja. En dat is één specifieke renner. En in een team niet de grootste, maar de trouwe luitenant die misschien al langs bij ons rijdt nu. Dat is Pieter Serie, ja? De kikkenboer van Alter. De kikkenboer van Alter. En hij weigert tussen contracten te eten als ik mijn pen niet mee heb. Is het echt? Ja. Dat is de eerste keer dat ik hem zag, ik heb ze niet meer mee, moet dit verstaan hem. Maar is het al gebeurd dat hij ze niet mee had? Iedere keer. Nee, gaat ze elke keer bij, ja. Nee, ik breng ze dan mee van thuis, in het bureau in Wevelaam. En dan laat ik hem daar tekenen met die pen. Ja, mag ze misschien nog bijzetten. Ja. Ja, laat ze er maar bij staan. Wie heeft er allemaal al mee getekend, Patrick? Ja, ik hoorde ze bij, zeker een sponsorcontract. Dat is een belangrijk contract. Ja, Remco, ik weet het niet meer hoe ver dat houdt. Ik heb ook één op mijn bureau liggen, gewoon. Ik heb ook een paar vuilpennen, maar ik vind dat nog een moeilijk vuilpennen. Maar dus een Tombonen, Johan Museeuw, het is al... niet noodzakelijk met die pen, maar het is... Kijk niet terug tot Johan Museeuw. Ja. Maar toch wel zeker meer dan 10 jaar. Ja. Want, ik heb natuurlijk ook een beetje zitten zoeken. Uw manier van onderhandelen voor contracten en dergelijke, is dat altijd dezelfde? Ja, dat hangt af. Selon la tête du client, zoals dat in het Frans zijn. Met sponsors, dat eigenlijk... meestal in Vlaanderen kun je geen zaken doen als je niet geneten hebt. Dus, maar wat dat Tom zei, dat ik ze eerst zat maken en aantekenen, is ook niet waar. Moest het zo simpel zijn. Maar mijn coureur, ik ben nogal straight. Ja. En ze kennen mij en ik draai niet rond de pot. En meestal komen we er snel uit. Natuurlijk, tegenwoordig hebben we te maken met managers. Die dan sommigen niet leuk vinden dat ik met mijn coureur spreek. Ja. Terwijl dat de coureur zelf vragende partij is. Ik heb daar trouwens een schitterend voorbeeld van. Vertel. We hadden een feestje van Latexco, 25 jaar, in Tielt, in de Shamrock. En de jongens waren, het was uit seizoen. Er was een boek gelanceerd in de Latexco Academie. En dan waren we in de Shamrock geweest. Ons hotel waar we meestal verblijven. Ja. En de jongens waren in vorm. Maar Fabio Jacobsen was nog een jonge gast. En hij zei, Patrick, kunnen we even praten? Ik zei, hoeft dat hier? Ja, toch wel. Ik zei, kom maar eens een keer apart. En wij apart aan een tafeltje. Hij zei, Nicky... En wel de raad geven voor hier te blijven nog 3 jaar. Nicky Terpstra. Nicky Terpstra, ja. Want hier ga ik ze stil leren en het geld komt later wel. En ik zei, voor een Nederlander, dat was al goed. Hè. Ik zei, maar de cijfers, hij zat bij SAG, de broers Berkhout. Ja. Ik zei, over cijfers moet ik dan met mijn manager spreken. Nee, we spreken ook over cijfers. Ja. Maar ik zei, ga je dat dan doen met die twee? Nou, die broertjes van Amsterdam, daar regel ik wel. Dus ja, wij komen overeen over alles. En in de week krijg ik een e-mail van de oudste Martijn. En hij zegt zo... Ja, Patrick, ik ben er niet gewoon van u dat je rechtstreeks onderhandelt met de coureurs. Bla, bla, bla. Ik zeg, weet je wat, begint er maar aan te wennen. Ik ga het meer doen. Want ik betaal ze. En als ik niet meer terecht heb voor mijn eigen personeel... Want ik beschouw dat ook personeel. Ja. Te spreken, dan zit je aan het verkeerde adres. Ik heb geen reactie gehad. Maar dus het is wel dat contract geworden, het bedrag dat Fabio zelf voorgesteld had. Ja. En heeft hij goed onderhandeld? Want ik kan het nu zeggen, want hij zit niet meer bij de ploeg. Ja, ik weet dat ik niet graag over cijfers spreek, maar het was fair, denk ik. En ben nog veel verder geweest toen hij de zware val bijna doodsmak maakte, was zijn einde contract. En ik had hem eigenlijk verbaal beloofd dat we dan een optie namen op de toekomst. En er was een mooie loonsverhoging. Ja. Ik heb hem dus contract getekend met de verhoging bij dat ik niet eens wist als hij nog ooit in koers. Ja. Dat is hij nooit vergeten trouwens. Ja. En ik ook niet. Ik ken ook nog een goede anekdote. Tim de Klerk, die nu de Wolfpack verlaten heeft, heeft mij verteld hoe dat zijn onderhandelingen met Patrick Lefevre gegaan is. Je hebt hem, Patrick is al aan het grijzen. Op de service koers. En...
ze zijn aan het babbelen en Tim denkt, ja, ik ga waarschijnlijk geen contractvoorstel krijgen. En plotseling zei Patrick, en hoeveel wilde verdienen? Wacht, dan moet je eerst teruggaan. Tim was student. Ja. En hij vroeg dat hij bij mij kon een interview doen als student. Dan zat hij, zoek ik wel heren ooit bij jullie rijden. Ik zeg, doe je best en misschien komt het ooit. En dan komt het. Ja, en hij heeft u blijkbaar eerst nog een mail ook gestuurd. Ja, omdat ja, hij door het interview had hij uw e-mailadres. Ja, je had aan Lampard gevraagd, zoek ik daar naar Patrick bellen. En Lampia zegt, doe hem een e-mail, dat gaat beter zijn. Ja, mijn zoon een e-mail gestuurd. En dan is hij op het bureau gekomen en je dacht zeker, ja. Hij was eigenlijk, zijn figuur heeft hij natuurlijk mee, maar bij Vlaanderen lukt het niet zo goed. Veel gekwetst en ziek, zo kleine, kleine probleempjes. En ik zei, eigenlijk brutaal zoals ik ben, ik zei, Tim, hij dacht een muilen voor op kop te rijden. En moet je geen illusies maken, hier gaat alleen op kop rijden, je gaat een goede boterham verdienen. Maar je moet niet denken op wij, want ik denk dat het heel moeilijk gaat zijn dat je een koers gaat winnen ooit. Ja. En dat is ook gebleken. Ja. Toen was ik er een vele vrouwen alleen weg en op een kilometer van de RV zag die vlag. En je verkrampte helemaal. Hè? Dus maar ik heb er veel plezier aan beleefd. Ik hoop hij aan mij ook, aan ons ook. Absoluut. En dus zijn manier van onderhandelen, plotseling zei Patrick, en wat wilde verdienen? En Tim was helemaal uit zijn lood geslagen. Wat stelde voor? En Patrick noemde twee bedragen. En Patrick zei, ja, wat kies je? Ja, het is mij hetzelfde. Ah, dan ga ik het minste bedrag geven. Slim onderhandeld. En niet zo slim van Tim natuurlijk. Maar ja, goed betaald. Ja, tuurlijk. Dat is een loon van wat hij kwam van Vlaanderen, met al respect. Ja. Daar is allemaal het minimumloon. Ja, bij mij, minimumloon is het dubbele van bij Vlaanderen. Hè. Maar dat is echt zo gegaan. Ja, en hij had al gezegd van... Hij dacht, Mulver op kop te rijden. Hij moet geen illusies maken. Ja. Hij heeft dat ook consequent gedaan. Is het moeilijker geworden om zo contracten te onderhandelen, mede door de managers? Ja, natuurlijk. Die willen altijd meer. Die worden op commissie betaald. Die krijgen 7%. Dat is geheim, denk ik. En die proberen natuurlijk het onderste te kant te halen. Maar voor mij zijn de limits. Mm. Ik heb ooit meegemaakt, dat is ook een mooie anekdote, met Enrico Cassani. En we zaten toen in Lugano met Carrera, Alex Carrera. En ze bos te zagen en te doen. Maar van mij mag dat één keer, maar niet te veel. En dan zei ik, pa, man, als je door die deur gaat, kom je nooit meer binnen. En ze probeerden het. En 3 dagen later baan ze me zijn akkoord. Zei, nee, hij doet de deur aan, het is gedaan. Hij blijft niet meer. En dan is ze Musio-lijn hebben en iedereen. Ik zei, gedaan. Ja, dus Carrera is de manager, hè? Ja, is de manager. Moet zijn, Rico, misschien was hij heel onthoofd. Maar achteraf heeft hij dat wel... altijd correct gebleven tegen mij. Ja, misschien wel gelukkig voor mij. Het jaar erachter was het positief. ook met Gilbert had het zo een keer gehad. Hè, dat met de manager... Ja, dat was al iedere keer foto loopt met Philippe. Al bij de belofte. Zat dan op het derde hoofd, denk ik. En dan was hij nog Française aan. En dan was Française weer onderhandeld. Dan ging hij naar Lotto. En dan, ja, op een bepaald moment had hij ook de manager. Ja, een paar keer veranderd bij de weg. Maar goed. En dat was ook zo, ja, net niet. En ja, om duur dacht ik wel een beetje zo ambetant. Want eigenlijk had ik een handdruk gehad. Ja. Met die Max, die een bepaalde persoon, ik wil de naam niet noemen. En ik, Filip was er niet bij. En voor mij een handdruk gezellig. Ja. En de week erachter was mijn handdruk niks meer waard. En dan was ik heel boos. Ja. En dan heeft Filip mezelf gebeld en de rest van het verhaal kan je. Ja. Maar in het geval van Carrera, ze dachten van, ja, speelt hij maar wat spelletjes, maar nee, jij speelt geen spelletjes. Ik heb echt geen goed voor spelletjes te spelen. Ja. Nee, zeker niet zakelijk. Kaartspelletjes ook wel graag. Ik kan goed manier. Maar, en 4 op een rij ook. Maar ik doe niet mee aan dit soort spelletjes, nee. Ik denk dat ik altijd correct geweest ben met trainers. Ik waardeer ze voor wat ze kunnen. En meestal zeg ik ook, pas op. Als je denkt dat je koersen bent, hè, bijvoorbeeld bij Tim, of gasten die dan meer willen, hoeveel wil dat Julien Vermoten? Ik zeg, pas op dat je niet tussen 2 stoelen valt. Hè, de knechtenstoel en de winnaarstoel. Als je daar tussen valt, gaat de ramp zijn. Ja. En soms willen we toch riskeren, maar hoe recht, hè? Ja. Maar ik weet heel goed wat een renner kan. En hij moet ook weten wat hij vooral niet kan. Ja. En soms vergeet dat in de euforie van ja, omgeving, familie, manager, noem maar op. Ja. Neem ik ze niet kwalijk. Hè. Ik heb nog een contact met Julia. Hè. Ja. En ben blij dat hij onder dak is. Naar Gent, bij u is het ook het principe... jij gaat normaal gezien niet minder gaan betalen. Nee, liever buiten.
Ja. Dat allee, is... buiten zijn retour. Liever niet verlengd. En waarom, ja? Ja. Kijk, kan je wel zeggen van ja, ik weet het, ik kan niet goed heen en bla bla bla. Maar dat komt altijd terug. In welke zin dat ze... Maar stel dat iemand, gewoon voorbeeld, heeft 200.000 betaald, dat heeft niet gepresteerd. En dan ben je natuurlijk te klagen en zeg je, ja, hoe zit het? Dan zeg ik, ja, maar ja, eigenlijk zit er maar 150 mee waard. Dat ga ik niet doen, want dat leidt juist tot frustratie. Ze zeggen, het is oké, dat is oké, maar het is niet oké. Ja. Ik kan je een goed voorbeeld geven, Carlos Barredo. Is goed betaald en de renners hebben dus recht op een imagocontract. Dat is 33% van hun totaalbedrag. En de meeste hebben dan een firmaatje of zo. Maar ja, dat sommigen hebben het imago van mijn schoenzool. Maar ja, ze willen nou wel een imagocontract, omdat dat fiscaal aantrekkelijker is. Ja. En zelfstandig. En Carlos was ook nerveus tipken en hij bij mij rond een Dauphiné. Hij zegt, ja Patrick, je moet mijn imagocontract niet betalen, want ik heb nog niet gepresteerd. En ik voelde me niet goed bij, ik heb nog niet veel meegemaakt. Dan de Kruijmen zegt dat, dat hij niet wil helemaal betaald worden. En hij zegt zo, ja, ik zeg, Carlos, stop even. We moeten nog een tour rijden, we moeten nog San Sebastian rijden, we moeten nog de Vuelta rijden, 2K rijden. Weet je wat, na de Ronde van Lombardij gaan we kijken als je eigenlijk je contract dingen zijn ingevuld ja. hebt of niet. Oké, okay. Hij rijdt San Sebastian, ik zit naar de tv te kijken, hij was weg met Kreuzinger, hij rijdt tegen zijn achterwiel, hij rijdt tegen een motor, ik zei, niet nog een hele moment op de grond slaan. Hij went, hoe dan te doen, weet het nog niet. Hij rijdt door de luchthaven, dat is van Asturias, met Ivan van Mol, en ik zei, ja, wacht tot alles achter de rug is, en bij me dan. Dus hij zat in noten met Ivan, allee, proficiat, allee, chapeau. En hij zegt, ja, kunnen we ook eens spreken? Ik zei, over wat? Ja, over een bonus. Ik zei, weet je wat, dat je ging teruggeven, nota. Maar bijvoorbeeld Julien Alaphilippe, vorig seizoen, ja, die is eigenlijk te veel betaald geweest. Want je tekent hem op het moment dat hij wereldkampioen wordt. En dan, ja, hoe ga je daarmee om als manager? We zijn met de shit en de wier aan. Eigenlijk betaal je een coureur voor wat hij zou doen in de toekomst. Want meestal betaal je hem op wat hij gepresteerd heeft. Ja. En dat is eigenlijk een beetje een rare situatie. Wat ik meestal zou moeten leren doen, en ik heb me ook voorgenomen te doen, als ik euforisch ben aan een overwinning, moet ik eigenlijk onmiddellijk weglopen. Je bent te euforisch geweest bijvoorbeeld bij Yves Lampaert. Hij zegt dat, hè? Wanneer heb je dat contract? Heb ik toch ergens gelezen? Heb je dat niet ook zelf gezegd? Okay, ja, ik zat bij Bakkela en Kopenhagen en de hele trui en de Redwin. Ja, totaal niet verwacht. Niemand trouwens, een West-Vlaming, die wacht tot in Tour voor te tekenen. Dat is al... een uitzondering. Ze waren normaal in februari altijd. Dus dat was al een uitzondering. Maar ja, ze hebben geriskeerd gewoon. Ik zeg niet dat ik hem te veel betaal. Hij heeft nog een jaar. Dus het is aan hem. Hè. Ja. Maar in het geval bijvoorbeeld Asgreen, Alaphilippe, dat zijn net na overwinningen. Ja, ja maar Asgreen is dus een goede coureur. Maar bon, hij heeft een zeer zwaar kwetsuur. Ik kan 8 maanden niet koersen. Ja. Ik heb het UCI-reglement niet toegepast. Ik heb wel een vrij op mijn tand bijten. Dat wij zeggen, na 3 maanden moet je maar 50% mee betalen. Ja. En na 6 maanden niks. Maar hij heeft 8 maanden niet gekoerst. En je hebt hem toch volledig blijven doorbetalen. Ja, ja, ja. En nu, deze winter, vroeg ze de manager dat hij in het trainingskamp mocht komen om te spreken over de toekomst. Zei nee. Eerste klassiekers. Ja. Ja. En dan wordt er opnieuw gepraat. Zeg Patrick, hoe is onderhandelen? Je hebt dus managers, je hebt rechtstreeks renners. En dan, ja, ik denk dat je weet over wie dat we het hebben, heb je een manager die ook nog familie is. Dan komt er ook nog emotie bij. Bijvoorbeeld Remco, zijn vader onderhandelt. Is dat extra moeilijk? Is dat extra gevaarlijk? Want ja, als vader, je hebt ook emoties over je zoon natuurlijk. Hè? Ja, kijk, soms moet je emoties aan de kant zijn. Hè? Ja. Dat gaat niet goed, maar ik denk dat ik een goede move gedaan heb. Ik was getipt door Carlo Bomans over Remco. Ik heb direct met zijn ouders gaan eten. Ik kwam, dat klikte. Ik heb gezegd, ik kan er goed voor zorgen. En dat is vrij goed gegaan. Tot natuurlijk voor Vuelta en WK. En dan, ja, dan pakken ze ook geen manager, want Patrick is dat. Maar dan juridische adviseurs. En dat worden natuurlijk beïnvloed door omgeving en dat. Maar nu werken we op normale basis. Ja, maar er is wel iets gebroken, denk ik, hè? Hij zegt dat weer al. Als ik iets mag zeggen... Hij moet iets zeggen, wat zet hiervoor? Een tip voor Remco, ja. Ik denk, hoe hard dat het ook is, maar ik denk dat Patrick... Het beste wat Patrick Evenepoel kan doen voor Remco... is als manager een stap terugzetten. En Remco een goede manager geven. Dus jij zegt nu dat zijn vader een slecht is? Ik denk dat Patrick Evenepoel... niet goed genoeg is als manager, omdat hij uiteindelijk
ja, manager is en zoon van een van de beste coureurs van de wereld. En dat hij daar niet voor opgeleid is of niet genoeg de achtergrond heeft. Dat zijn mijn woorden, jij moet dat niet zeggen, maar ik vind dat. En ik denk dat het voor Remco een stap in de goede richting zou zijn. Ik ben er niet helemaal mee akkoord, want ik ken ook talloze ex-renners, ja, die ook een opleiding gevolgd hebben, die ook manager zijn. Maar hij is vader van, en ik heb Patrick al een paar keer ontmoet en ik vind dat een fijne mens en ik snap ook, hè, hij is vader van Remco, hij wil zijn zoon beschermen, maar ik vind wel dat hij niet goed genoeg is als manager. Kijk, dat zijn je woorden. Voilà, Patrick, laat zich niet verleiden. Nee, helemaal op mijn konto, Mag ik dan eens een open vraag daarover stellen? Hoe is het nu eigenlijk? Want we weten allemaal, de fusiegeruchten, alles wat er gezegd is. Hoe is dat nu vandaag gewoon? Punt. Ja, dat is een open vraag. Wij werken samen op een professionele manier. En ik, Remco wil altijd mijn rapper rijden natuurlijk. Wano de Winter. Ja, ik doe dat allemaal niet meer zelf. Ik heb mensen genoeg. Ik heb 85 mensen in dienst. Allee, 55 zonder de coureurs. Maar op alle niveau hebben iemand die iedereen moet een hoger niveau brengen en dan Remco in het bijzonder. En dat verloopt goed, maar iedereen heeft gewoon een verkeerd beeld van mij. Ze denken zo allemaal, museum, nou, we zijn een beetje de zoon van Patrick, maar wij komen nooit bij elkaar over de vloer. Ik denk niet dat er één coureur al in mijn huis geweest is. Maar geen drie zeker. Is het waar? Juffrouw Peters werkt 25 jaar voor mij en nooit bij mijn thuis geweest. Dat is mijn huis. Ja. En dan kom je in principe niet bij anders. Nee, dat is privé. Ja. Ah. Nee. Ja. Maar wat we ons afvroegen was, van hoe heb je de afgelopen maanden, want het zijn woelige maanden geweest, neem ik aan. Hè? Maar soms ben ik beter dan een storm. Hè? Dat is ook waar. Wat ik vond is, van, als er iets is wat ik weet, jij zit heel erg in mijn mensen, jij komt op voor de mensen. Mm. En toen dat gans die fusieberichten kwamen, had ik zo het gevoel van, ja, dat is niet wat Patrick wil. Ja, dat weet je niet, hè. Nee, ik weet dat niet, ik kan maar veronderstellen. Maar ik weet niet als iedereen dat verstaat, wat een NDA is. Een non-disclosure agreement. Yes. Je mag niets vertellen over hoe het niets gaat. Niets. Niets. Okay. Ja. En als je dat tekent, moet je dat ook respecteren. Met die pen getekend, Patrick? Dat gaat nu via DocuSign. Ah, oké. Okay, ken je dat? Ja, dat ken ik nou weer wel, ja. Maar dus dat betekent dat jij zelf, wat bedoel je daar dan mee? Je kon niets tegen je personeel zeggen of je zat met handen en voeten gebonden of het spelen zich wat boven jouw Michael, hoofd? Als je dat teken je dat. Nu mocht je er ook niets over. Maar ja, dat heeft ook geen zin meer. Ik ben iemand die leeft van oude koeien uit de gracht aan. Ik ben al lang vooruit aan het kijken. Als dat afgesprongen is, heb ik nog een keer komen eten hier vlakbij, een restaurant met Robert van der Wallen, de man achter Jumbo, die dan ook tevens president van de commissaris is van PSV, en hij moest naar Lens. Ja. En we zijn hier afgesproken, want hij moest hier bijna passeren om op een mooie manier te eindigen. Ja. En bij mij is er niks blijven hangen. Ja. Voelde dat er iets is blijven hangen bij de ploeg? Heb je daar moeten brokken lijmen? Er was natuurlijk heel veel onzekerheid. Dat is normaal. Ja. Het zijn allemaal jonge mensen met een gezin en een huishouden en een huis en whatever. Maar ja, stuk voor stuk zijn het allemaal toppers. En die moeten in principe niet zo moeilijk hebben om naar de ploeg te vinden. En ik denk dat ik wel in mijn communicatie een beetje hard geweest is soms, maar ook wel duidelijk. Als het dus ten einde was om de mensen een feestje te geven bij ons uit magazijn. Zelf alles betaald, barbecue, noem maar op, allemaal door te lukken. Toen ik zei, luister jongens, je weet wat er gebeurd is, het is nu opgelost. Ik wil niet meer dat er erop teruggekomen wordt. En als die man blijft dan, moet je nu recht staan en voortgaan. Ja. Want anders gaat het niet goed aflopen. En wie was daar, personeel of ook renners? Alle personeel. Ik heb het ook nog een keer herhaald met de renners ook. Dus ja. Intern is dat afgesloten en als iemand daar kritiek op had, hadden ze toe moeten spreken of... Weggaan. Ja. Weggaan. Ja. Okay. Opstaan en weggaan. Ja. Zo simpel. Ja. Dus ja, voor ons is het ook afgesloten dan, hoor ik. Hè. Ja. Ja, er is een volgende. Rollersclub. Het volgende object gaan we misschien bijnemen. Je hebt weer iets heel strafs mee eigenlijk. Ja. Voor de mensen die het nog niet moesten weten, en die wel weten, dus ik ben in 2000 getroffen geweest door een tumor aan de pancreas, wat eigenlijk bijna niemand overleeft.
Ja. Pancreaskanker is inderdaad een van de... Het was een tumor. Ah ja, tumor. Ja, het was nog... Ja, maar ja, ze geloofden het er nog niet veel jaar overleven. En ik ben dan terechtgegaan naar Leuven na x aantal tijd. En de prof zei, ik denk dat het gaat overleven. Ja. En dan ben ik in de bondgenotenlaan in Leuven binnengereden. Ik ben een juwelier. En ik zei, die Cartier, hoeveel kost dat? En dan zei de prijs, ik zei, doe er 10 af van mijn empa. 10.000. Voor nou Frank. Het was nou Frank. Belangrijke nuance. Ja, en hij heeft gezegd, hij mocht dat empa. En dat is een cadeau in mezelf, omdat ik zoveel afgezien heb. Ja. Amai. Ja. En, maar je hebt die horloge nu niet aan, dus waar staat die? Of dit is, doe je legt ergens in een kas. Ja. En doe je die soms aan? Nee, ze is dus te klein geworden. Ja. Ik heb nu andere. Ja, ik kan eigenlijk niet veel geld uitgeven aan auto's, maar ik ben gesponsord. Ja. Ik krijg altijd een prachtige auto van BMW. Ik heb nu trouwens een X5 hybride. Ja, daarvoor was een X7, ja. X6. En daarvoor was dan een 700. Ja, en trouwens, ik kreeg een paar keer die in de muil. Ik kreeg om de 6 maanden nieuw. Ja, waarom zou ik dan als een duur auto kopen ernaast? Nee, dat zou inderdaad. En niet dat ik ze wel koop, ga ik nooit kopen. Zolang dat ik in de koers zit. Wat zou je wel kopen? Een Bentley Cabrio. Maar de West-Vlamingen kunnen dat niet verdragen. Want ze denken dan, Patrick heeft die een auto gekocht met ons geld. Terwijl ik aan 69 denk ik toch niet zoveel geld heb gedaan in privé. Dat ik me dat wel kan kopen. Ja. Maar dat zou door bepaalde sponsors misschien niet geapprecieerd worden. Ja. Ah, dus wel... Het horloge, Patrick, kijkt er daar nog af en toe naar om een keer te beseffen van, ik ben destijds door het oog van een naald gekropen? Nee, mensen hebben er mezelf genoeg aan, dus moet niet meer doen. Want het straffe is wel, dat verhaal is bekend, als je zoiets meemaakt en je kruipt zo door het oog van de naald, zou je denken van, dat verandert alles, maar wat is er eigenlijk veranderd? Heel weinig? Of? Nee. Zij er niet meer van het leven gaan genieten? Je kan in je arm, maar je streed niet. Ja. Nee, ik weet dat van Mollens. Ik zou ook nerveus worden, dat gebeurt niet veel. Dat Ivan zegt, ja, hij was toen ook al in de ploeg. Hè. En toen zei wat, ik stop ermee elke keer de lotte gewoon. Je gaat het geen tweede keer. Ja, ik heb wel nog een keer gewonnen. Ik heb een zwaar COVID gehad ook. Hè. Ah, ik ben niet like anderen die naar de krantbanen zeggen, ik heb COVID. Ja, dat ben ik ook maar was wel, dat zo zwaar dat het te vermelden is in de zin van het was... Ik lag bijna met een buik, ja. Is het echt? Ja, ik moest binnen gaan, maar ze wou niet. Ik wou je van de eerste, denk dat ik de hele trui had. De dag van de eerste lockdown, ja? Waar ik doodziek. Ik heb 3 weken thuis gelegen. En ik kwam naar de kliniek, kon niet binnen met een longspecialist hier, toen ik in het doodziekenhuis. En dan heb ik gezegd, ja, pijn overal. En mijn hart, mijn long, kan geen adem, ik kon niet meer op mijn zij slaan. En dan zei de specialist, je moet alleen maar binnenkomen, ja, als het echt niet meer gaat, dan moet je naar de spoed. En ik zag al die beelden van de spoed, zei, ja, dat moet ik absoluut niet zijn. Ik kon wel niet meer lopen, maar ik ging wel aan de andere kant lopen. Maar ik heb een goed geïnteresseerd. Ik denk dat mijn goed geïnteresseerd, maar ik heb er wel tot... Wanneer was die eerste lockdown? 2020, hè? Ja, 2020, ja. Maart 2020. Ja, ik heb wel tot 1,5 jaar geleden naar last gehad. Ja. Maar ik vertel dat ook niet tegen iemand. Ik heb nooit gezegd tegen... Het zijn niet veel mensen die weten dat ik dat gehad heb. Ja. Dat blijft hier ook onder ons. Ja, maar ik was wel 90% van mijn longen kwijt. Is het waar? Ja. En is dat nu hersteld? Of? Ja, ik ben bij een prof geraakt, Dupont in Leuven, via Phil Jansen. En die had van die nieuwe spuiten, zo'n beetje was een insulinespuit. En die kostte €2.500 van één. Ik moest er 3 hebben, 3 maanden aan elkaar. En de eerste kreeg ik van de universiteit. En dan 2 en 3 zegt hij, ja, moet ik kijken, de ziekenkas betaalt dat misschien voor het moment nog niet terug. Dat was zo heel, ja, nog heel in het begin. Ik zei, prof, ik moet dat niet hebben, ik kan dat betalen. Geeft dat aan mensen die dat niet kunnen betalen. Ja. Het is allemaal goed. Ik kom naar mijn tweede, voel ik me echt helemaal beter. Ja. En nu denk ik, ja, aan 61 zijn je longen meer of dat je 20 zit, maar ik ben goed. Ja. Heb je niet na die eerste keer, na die tumor, toch besef van, ik moet meer van het leven genieten? Want dat was toch iets wat ik wel... Maar ik genoot ervoor ook al wel. Ik was toch iemand, ja, mijn vrienden op restaurant ging, dat was toen nog een Porto. Vroeger had ik mijn witte wijn, hoofdere had ik mijn rode wijn. Mijn Dan Blanc, nog een Irish koffie erop. Hier nog meer. Dus ja, dat ik toch wel een beetje beperkt, maar ik dat in Leuven lag, ja, ik kan me beeld nog levendig voorstellen.
van de eerste 10 dagen weet ik niet veel meer, want ik laat mijn morfine tot en met. En ik heb geen wijze beslissing genomen. Eerst een wendens geopereerd, de zondag ik bezoek had. En s'avonds zei hij, Patricia, ik ga dood gaan. Ik was zo kapot van dat bezoek. Ja, west, ja goed, leg hier hier een buis, zo'n gat hier, 4 buizen hier. Ja, hij legt erin te kreveren van de pijn ook, want ze rijdt nu helemaal uit. Ja. En ik zei, ik wil geen bezoek meer. En er zijn maar heel weinig mensen tot bij mij geraakt. Er zijn wel een paar journalisten die het geprobeerd hebben. Top, ja. Maar ze hebben ze 2 keer tegengehouden. Eerst beneden en dan een keer boven. Oei. Ja. Die journalisten toch? Ja, ik ken ze. Maar voor de mensen die het niet weten, je hebt daardoor nu suikerziekte uiteraard, pancreas is weg. Ja, nee, 60%. 60%, ja. Dan zou je denken van, we zitten niet met een glas wijn en ja, laat dat allemaal. Waarschijnlijk is dat een advies dat dokters gegeven hebben, maar jij zegt, ik doe dat niet. Ik heb dat niet gezegd, dat niet doe. Chantal kan dat getuigen hier. Ik eet nooit saus. Ik probeer toch maar te eten. Niet zo maar te drinken, maar... vis, maar, jij bestelt veel vis. Ja, ook. Ik eet trouwens stukje vlees ook, maar vis wel. Ja. En vooral schelpdieren. Er zit daar niet veel vet aan, maar een suikerdokter noem ik hem dan. De eerste heeft mij niet overleefd. Jammer genoeg. Serieus? En dat is eigenlijk erg, maar... Ja, en een tweede zegt hij mij, meneer Lefevre. Oh, ik weet dat niet, hoe dat je dat doet. Hij zei, wacht, wat goed bezig, hè. Ja, ik zei, dokter, ik zie hier in de waszaal zitten, mijn partijen af. Dat wil ik toch niet, hè. Maar zegt hij, ja, dat zijn schoonlijken dat je hebt. Maar u zit er een waarde in uw bloed, dat moet 7 zijn. En ik blijf altijd rond 7. Een keer eronder, een keer erboven, liefst eronder, maar bon, of 7. Maar die dan echt zwaar diabetes zijn, die dan amputaties krijgen, die zitten aan het dubbel en meer. De goede genen dan, zou ik zeggen? Of? Dat zou ik niet weten, maar mijn pa is maar 52 geworden. Ja. Dus van die kant zeker niet. En mijn moeder wel laatste jaar een kraan de wagen. Dus ja. Ja. Want het was mij opgevallen... Het zit hier. Ja, maar heel belangrijk. Het zal in de mind. Het was mij opgevallen in Calpe. Hè. Je had een plakkertje hier en het is heel mooi opgelost en zo. Maar ja, het was ook eventjes een gezwel. Schrik je dan? Ja. Wat je meegemaakt? Ja, schrik je dan. Ze hebben dat hier weggenomen. Hè. Ja, dus ja heel ze hadden al een keer iets uit mijn kuit genomen, 1,5 jaar terug. Maar ja, dat was zo een pukkeltje en dat groeide. En de grilligheid ervan stond mij eigenlijk niet aan. En met mijn goede dermatoloog en een chirurg die op pensioen is van TAZ hier, Patrick Vuistek, heeft gezegd, kom bij ons, ik ga dat eruit halen. En dat is nu vorige week maandag gebeurd. Ja. Ik heb vandaag een telefoon gehad dat het geen melanoom is. Ja. Hoe dat is een opluchting waarschijnlijk. Ja, ik zat wel te wachten op die telefoon, ja. Ik kan me voorstellen, alleen wat je meegemaakt hebt. Maar ik ben bang van huidkanker. En dat uiteindelijk de kanker is die meest uitzaait. Ja. En een keer dat al uit de zaad is, kan je niet meer stoppen. Ja. Je bent over een zwaar onderwerp. Je bent niet dood, maar... Je hebt ook een aantal renners zien sterven. Maar niet zien sterven. Ja. Maar ja, maar... Weten sterven. Ja. En dan een paar die in een doodsmak gemaakt hebben. Fabio Jacobsen en zo. Doet dat... Ik neem aan, ja, dat doet sowieso het een en het ander. Ja, dat doet veel. Ja. Ik bedoel... Ex-renners van mijn tijd. Die sterven. Mensen die kent die sterft. Familie. Ja, dat raakt je het meest natuurlijk. Die me meest raakt is de dood van mijn schoonbroer. En de renners, ja, staat erbij. Kindjes. Ik heb er iets gedaan voor Make a Wish. En echt, dat kind was de leeftijd van mijn jongste zoon. En, ja, ik was dan vooraf voor die begrafenis gegaan. Ik moest dan in die buik gaan zitten voor die kist. Lag er een wereldkampioentrui van ons. Fietsje. Ja, dan ben ik buiten gekomen, dan heb ik gecrashed. En dat niet veel gebeurt bij mij. Een tweede keer was met een vriend van mij, Fred van Dijk, van Publi van Dijk, die hetzelfde had van mij, dezelfde pancreas tumor, dezelfde operatie, alles hetzelfde. En hij is ervan. Ja. En toen wou zijn kinderen een afscheidfeestje geven. En wat zei hij tegen iemand? Dat weet hij nooit meer weer zien. Wat zei hij dat tegen? Ja. Ja. En hij weet, ik ben ontsnapt. Ja. En hij niet. Ja. Ja. Heel moeilijk. Ja. Zeg, en als je zegt, mijn schoonbroer, dat is hetgeen wat mij misschien het meest aangrepen heeft. Waarom? Door de band of door wat er gebeurd is? Of? Oh ja, mijn zus is 8 jaar jonger. Mijn schoonbroer was 10 jaar ouder. 8 jaar ouder, denk ik. Sorry, ja. Ze is de oudste. Ze is heel goed voor mijn zorg. Ja. Ze is financieel wat beter, want we hebben wat moeilijke tijden gehad thuis.
En ze zorgde goed voor mij, ik kreeg een auto. Hij was hier een echte wieler van, maar hij daagde me altijd uit. Ja. En ja, plots ging ik een keer op mijn loopband stappen, zeg ik wel. En tot de cross in Moerkerk en een telefoon had zijn zoon en zei, ja, zet je neer. Ik zei, nee, we zijn juist bij een stap. Hij zegt, zet je nu maar neer, want pa zit door de zetel. Oei. En ze wonen in Gaillard in Frankrijk. Dus dat was wel heel lastig. Ja. Ja. Omdat allee, mijn zus, ze zit ze dan nu, ze is nu 6, 7 in dat huis in Frankrijk. Ze willen het niet verlaten voor haar kleinkinderen. Maar bon, ja. Maar het is het leven. Hè. Wat ik wel opmerkelijk vind is van, dus je hebt dat meegemaakt. Op zich hebben wij de indruk van, jij laat niets liggen. Maar bijvoorbeeld, je zegt mijn grote droom is ooit om naar Tahiti te gaan. Ik droom misschien van een Bentley. Waarom ga je niet naar Tahiti? Waarom stel je dat dan uit? Ik ga het vliegen. Eén. Je kunt ook met een boot gaan, met een Bounty. Ja, dan ben ik 3 jaar weg. Ah ja, ja, moest dat kunnen. Maar, maar serieus, dus blijkbaar zijn er dan toch wel dingen die je dan wel uitstelt. Ja, maar ja, ik werk nog, hè. Ja. Ja. Dus er moet niet naar Tahiti gaan voor een week, hè. Nee. Het is meer dan 24 uur vliegen. Ja. Dus dat moet je niet doen. Je kan geen congé nemen. Ik kan geen congé nemen, maar ik doe dat niet. Hoe lang is het geleden, Patrick, dat je echt op vakantie bent geweest? Een nieuwjaar. Ah ja. En hoe lang? We zijn vertrokken 23 december. Ja. Ik was terug 3 januari. Toch, ja. Is dat door de versterking die er gekomen is, de CEO? Nee. Dat is gewoon door mijn vrouw. Eén keer per jaar mag iets zijn. Dat is wel een prijs. Ja, dus en kan ik, toch wel. En nu had ja. ik niet geconcentreerd, kan niet geluisterd. En ze had Thailand geboekt. Ja. Van al veel te ver. Is wel, ja, maar ik vlieg ook niet graag. Ik heb 12 uur gevlogen. Ja. Ja, voor een manager is dat toch ook niet... Alleen een ploegmanager is dat toch niet zo evident? Kijk, moet ik in een goede stuur zitten, dan kan een privé vliegen, maar dat is niet. Goed. Wij gaan misschien even een sanitaire stop maken en dan zijn we er straks terug. Skoda, supporter van de grootste fietsfamilie. Goed, we zijn terug, voilà. En we hadden eigenlijk al een volgende object of twee objecten hier op de tafel liggen. We zijn niet ver moeten gaan. Hè. Het museum Koers hier in Roeselare, vlakbij de Matu Vu in Roeselare. En we hebben daar twee truitjes meegekregen. Jonas, jij moet misschien zeggen van wie of wat de truitjes zijn. Al zal Patrick dat misschien ook wel weten. Ah, wel, Patrick wist het inderdaad meteen. Ja, die gaat niet vergeten natuurlijk. Paradies. Dat is deze. Van de leiderstrui van Frank van den Broeke. Ja. Ja. En dit is Domo Farmfrites, dus het prille begin van Patrick. Ja, en de trui van Johanne. Van Johanne, ja. Ja. Ah, we zien dat regenboog kleurtjes erop zijn. Ja, Frank, Mapei, dat is natuurlijk een fantastische periode geweest. Hè. Fantastische renner. Broos. Wat blieft? Zeer broos. Zeer broos. Maar je had toen ook al pijn aan zijn knie daar. Ja. En we waren met een ploeg gegaan met 8 coureurs. Ik denk maar 6 voor de spurt en hem. Nu zo omgekeerd zijn. En hij wint die proloog daar zo. Vingers in de neus. Ja, we zaten direct in de shit natuurlijk. Je die de eerste dat de leidersstrijd pakt. Ja, al die mannen moeten op kop rijden. Zelfs bij Tom en Osteel zijn nog redden gewoon. En als het niet vlak redden was, moest hij ook op kop rijden. Ja. Van Broek was... Allez, ik vind dat nog altijd de meest charismatische mens zelf die ik ooit heb mogen interviewen. Ik heb er ook al veel niet gedroomd, maar mee gewerkt. Hè. Zit er nog wel. Hè. Ja, weet je wat hij had? Hij stak iedereen in zijn zak. Hè. Je mag er, ik weet niet hoe kwaad op zijn. En, ja, de manier om je boosheid te ontgrendelen, bij manier van spelen. Ik heb er altijd super goede herinneringen aan. Ook hele slechte natuurlijk. Maar we zijn erdoor, kom je nog altijd veel contact met Chantal, zijn mama. Ja. Ja, en Cameron is de dochter van hè. Ja. Die met mijn dier getrouwd is. Of samen woont. Die had iets speciaals. Zijn er ooit echt kwaad op geweest? Mijn hofverdomme, ja. Of ik kans dat ik niet neef. Ja. Allee, laat het in de stomme abuus naar buiten komen. En wordt dat tegen met valse nummerplaat. Alles die erin al was van die vuile shit van... noemt dat... kruiden en al van die dingen. Homeopathie. Ja, sorry. Ja, en dan gaan ze bij hem thuis een inval gaan doen en leggen er nog stuff van vroeger. Dat hij niet opruimd had. En ze steken hem in een bak. Ja, hallo. Ja, wie mag er dan weer voor de pers gaan zetten, denk ik. Dat is toch ongelooflijk dat je daar probeert een ploeg te runnen. En
ja, alle grote kampioenen hebben wel blijkbaar iets. Hè. Tom Bonen heeft ook af en toe... Zeg je dan van ja, dat hoort erbij? Of... Nee, dat hoort er niet bij. Hè. Nee. Maar dat maakt misschien verschil tussen de grote kampioen en de andere. Maar je kunt dat onmogelijk goedkeuren. En trouwens moest het vandaag zijn, zo... Ja, niemand er mee weg kan. Hè. Ik bedoel, Frank niet, maar Tom ook niet. Want ja, toen was dat... Ja, was eerst en vooral al verklekt. Van vriend, ja, niks in huis. Het was gewoon ergens op café gebruiken. Of... Ja. En ja, mensen zien je allemaal niet graag, die lachen naar je. Ja. En ja, het was positief, maar het was niet een competitie. Nee. Maar nu zou dat niet meer tellen. Zou nu, ja, nu zou dat hem echt moeten ontslaan. Ja, want het is toen ook Frans de Kok toch die gezegd heeft van... Ja, Frans heeft dat... Ja, ik kon hem niet ontslaan. Maar Specialized wou niet met volledig contract betalen. Om de hele marketing en Amerikaan desmarketing werd ophangen aan Tom. En ja, die wilden dus een bepaald bedrag niet meer betalen. En ik zeg, ja, het zou hier wel 50-50 zijn. Hè. Ja. Ik naaf, de Lewijn naaf, de hem naaf. We zijn naar Rome gevlogen om op zijn vingers te tellen. Weet vergeten, Franse Kok, Luc Massalatexco, ikzelf, Paul de Heiter was daar ook. En hij komt daar op die binnenkoer in Oman van dat hotel. En Frans zat op zijn rug en hij zei, jongetje, je mag dat niet meer doen. Hè. Ja, daar hing mijn plan om hem wat af te dragen. Ik heb hem toch 50 euro boete gegeven, ja. In plaats van... En nou zei Frans, ja, heel die pers over ons stond in Weeflaam, Patrick, het is een goede en kwade dag. Ja. Het is eigenlijk lekker natuurlijk. Ik zei, ja, je nog gelijk gekregen ook. Ja. Wat is het strafste dat je ooit meegemaakt hebt met Frank van den Broeke? Want er zijn reeksen over gemaakt, er zijn boeken over gemaakt. Zijn er nog zaken dat je zegt van, dat was op eigenlijk nog straf? Sportief gebied, zeker... Zeker die keer in Saint-Étienne. Ja. Ja. En ook extra sportief? Ja, hem dronk hij niks, hè, bij ons. Niks. Gewoon niet drinken. Niks? Nee, een beetje de crème connu. Gewoon niet drinken. En hij was dat smoor verliefd op Clotilde, denk ik. Ja, in het begin was het Clotilde. Ja, het was lekker een hondje die ik wist starten. Hij wou altijd weg. En ja, maar uiteindelijk... Ja, ik heb eindelijk... heb ik een band met de familie van toen ik 16 was. Want Jean-Luc was mijn grote concurrent bij de jeugd. Ah, is dat zo? Nou ja, ik heb een tweede jaar junior in 1973 heb ik 27 koersen gewonnen. Als niet-spurter, niet-klimmer, niet-tijdritter. Ja. En 17 tweede. En van die 17 tweede was ik 10 keer weg met dezelfde coureur Jean-Luc van Broek. En iedere keer op mijn tomaat. Ja, hij was de Eddy Merckx toen. Ja, hij was de ster van zijn generatie. Hij kon sprinten, hij kon alles. Ja. Ja. Dus de relatie is al aan dan. En Jean-Luc zei altijd... Dat je tegen de première coureur que j'ai jamais vu... cure naar l'inscription. Maar hij is maar een jaar later bijna, 16. Ah, ja. Ik weet ook, Patrick... Eigenlijk had jij Frank van den Broeke... Allez, met de ploeg... de Belgische titel in 2000 door de neus geboord. Inderdaad. Ja. Oei. Ja. Rochefort. Ja. Vertel. Goh ja, dat was een heel spel. Hè. Was dat met Cofferdies en ook al een beetje... Ja. Hij wou weer komen, hij wou niet weer komen, hij wou wel weer komen. Want eigenlijk had hij al zijn woord gebroken bij ons. Hij had een handdruk gegeven aan Squincy dat hij bleef. En op de verjaardag van Squincy zal er 18 mei... De baas van Mappé. Ja, naar Italië gevlogen. Hij kwam van Amsterdam, van dat fameus criterium. Ja. En ik was er al. En Squincy zei, maar niet meer zeven. Ik heb mijn verjaardag vandaag. Geef mijn hand. En Patrick had de cijfers wel. Ja. En dat was redelijk correct. Maar een maand later kon Cofferdies met een voorhamer om er zoveel bij te doen. En ja, oké, okay, dat moment ben ik kwaad, maar eigenlijk heb ik er wel begrip voor ook. Achteraf. Ja. We moeten nog terug van waarom dat er dan uiteindelijk geen Belgisch kampioen was. Ja, ja, wow, man al een gesprek gehad, maar ja, ik voelde dat hij niet goed in zijn vel zat. Ik zei ja, je moet weer komen. Hij zei ja, kan ik dan morgen eventueel kampioen worden? Ik zei ja. Maar je moet tekenen. Je moet tekenen, inderdaad. Dat wou hij niet. En ik zei, dat was geen probleem. Ik zei tegen Axel Merckx en tegen Michel met hem afgemaakt. Met hem afgemaakt. Ja. Van den Broeke reed op het wiel van Michel en gaat Axel... Ja, je wel een rapper in, Axel. Ja. Axel is Axel, maar die redt dat in een Giro in de ravijn rijdt. Er weer uitkloten, dan als de red wint. Allee, ja, bon. Absoluut, absoluut. Wie is eigenlijk de extravagantste die je meegemaakt hebt? Want we spreken hier over Frank en zo, maar ook een...
een figuur die hij meegemaakt heeft bij Mapei, die mij ook heel flamboyant renner lijkt, is Mario Cipollini. Daar moet je toch ook van alles mee meegemaakt. Die heeft nooit bij Mapei gereden. GB, hè? GB. Ja, ik heb er 3 jaar mee gewerkt. Dat is toch ook een zeer flamboyant... Ja, 2 jaar, maar... Ah, die was een heel colerieke man. Ja. Als hij kwaad was, kwam zijn ader zo ver uit zijn keel. Maar hij maakte hem nooit kwaad, en als hij kwaad maakte, was juist. Ja. En ik had een arme relatie mee en hij went te redden, Sablo de Lon. Niet eens te redden, een tour, pakt geel. En natuurlijk controle, persconferentie, ze dan een uur later op weg. En ik was toen nog ploegleider, by the way. En ja, Ferretti had een koe gepleegd achter mijn rug bij MG. Want Aristea ging niet meer door en Amila Saremo had heel een akkoord getekend met Furlan, zaliger van MG. En die wou dus geen contracten verlengen, niet van Ballerini, niet van Cipollini. En ja, ik voelde aan dat er spelletjes gespeeld werd. En Mario zei, ja, ik wil bij u blijven, dat is mijn ploeg. En hij geweend. Is wat? Ja, met Notto, wij twee. Hè. Ja, ik kon niet blijven. Hè. Maar ook hem zie, maar, ja, dat is altijd hartelijk. Hè. Je hebt zo van die renners, wat hij ook, ja, Bettini ook, als hij gestopt is, dat was niet van hart. Hè. De relatie met ons, zat recht een dikker in de boter. Hè. Maar achteraf komen ze te beseffen, de keer dat ze gestopt zijn, ja. Allee, dat was toch geen slechte gast. Ja, want inderdaad, uw relatie met Bettini was wat moeilijk. Hè? Je vond dat geen gemakkelijk. Nee? Ah, ja, kijk, je had ook een bepaald loon en ik kwam af met 10 kilo bij. Nu zou je er al enorm boetes voor krijgen. Toen was het niet bon ton. Ja, een goede carrière. Ja, kijk, het gaat ook weer over loonsverwijder. Nee. En daar gaat het van. En hij zei, iedere euro waard. Ik zei, ja, dan moet je anders gaan. Ik heb iets gehoord. Je zegt, boetes voor 10 kilo te veel. Staat dat in contracten of zo? Nee, maar ze hebben ook wel... interne rules. Allee, je moet toch... Komaan. Dus als een renner met te veel overgewicht uit de winter komt, krijgt hij een boete? Als je een metertje heeft, zei bij manier van spreken, kom dan bij van het seizoen met 10 kilo bij. Dat is niet professioneel gedrag, hè. Sorry. Ja. Maar hoe kan je dat? Je kan dat toch juridisch niet? Kan je een boete geven aan zo'n renner? Juridisch kan ik niks juridisch. Maar je doet dat? Ik heb dat nog niet gedaan, hè. Maar nu zou ik dat wel doen. Nee. Dat is toch niet serieus? Maar zijn er nog renners die het zo laten hangen? Het zijn altijd zo'n beetje dezelfde, een klein beetje hellen naar overgewicht. Ik zeg wel hellen. Dat gaat dan over een paar kilo. Maar ik weet dat al van een jonge coureur was. Iedereen zei, ja, weet je wat, komen 5 kilo vroeger, wat dat de mode, hè? De Veluwe en Noekopje, 15 ja. oktober en 1 januari ben je weer bij een trein. Ja, kijk, ik kan me vertellen dat je wel in het leven... Maar als je 5 kilo bijkomt, dan zeg je, ja, maar bij een trein hang ik dat wel afrijden. Nee, wat heet meer, wat verbruikt meer calorieën. En rijdt dat er niet af. En zeker nu met die voedingssupplementen en gelkens en bla, bla, bla. Dus maar, nee, dat gaat niet. Je moet serieus zijn. Dan krijg je een paar kilo bijkomen en één weet dat van zijn eigen, dat hij 3 kilo er zo afrijdt. Maar een ander weet dat hij er 2 maanden moet voor rijden. Ja. En die eet. Het andere treitje is van de heer Johan Missé. Ja. Tijdens jullie... als hij nog bij Mapei en dergelijke kreeg, leken jullie echt vrienden, close te zijn? Ik heb geen vrienden, hè. Nee? Ik kan geen vriend zijn met je werknemers. Hè. Nee. Je kunt close zijn, je kunt goed vrienden komen, je kunt op dezelfde lijn zitten. Maar ik heb met Museeuw een paar keer thuis geweest, dat was in een nieuw wijnkelder. Ik ben de eerste keer in mijn leven in Château Petrus gedronken. Ik was misschien al in de 40. Ah, ja. En de zijn lag een paar uur later op de kasseien. Van in de 40? Nee. Hij was in de 40 voordat hij zijn eerste Château Petrus... Bij Johan Museeuw. Ja. En wat Frank van den Broek... Met jouw geld eigenlijk, van de ploeg. Ja, dat is niet waar. Kijk, dat stelde al over die noten. Ik ben er niet mee akkoord. Nee. Hij heeft ervoor gekoerst. En hij mag doen, maar zij had dat wel. Datzelfde verhaal met Frank... Dat was plots was dat een grote wijnliefhebber. Die wist er meer van dan iedereen. Broeken, ja. Ja. En die schenkt me een Château d'Yquem. Dat is een zoete witte wijn. De beste wijn ter wereld. Van het jaar 55, mijn geboortejaar. Over hoeveel euro's spreken we voor zo'n fles? Ja, dat weet je niet. Ik ben niet zo in die restaurant met het ticket gaan. Mensen zoeken het op, maar een serieuze fles wijn. Ja, maar ja, zoek het dan op. Hè. Ja. Maar ik heb er 2 gekregen. Ik heb er 1 leeg gemaakt. En de 2 heeft hij gedicasseerd. En die liggen aan mijn kelder. En die gaat nooit openen. Ja. Je hebt een fles wijn in jouw
kelder liggen van Frank van den Broek. Château de Quin van 55. Gededicaceerd. Oh, mooi. Ja. Zijn er nog zo van renners cadeaus die hij krijgt? Want je hoort het wel, hè, als een renner een belangrijke koers wint, dan geeft hij een cadeau aan zijn ploegmaten. Gedaan met het. Eigenlijk, coureurs geven nooit cadeaus aan een baas. Ja. Dat lijkt me ook wel een beetje normaal, want er is altijd een baas die moet cadeaus geven aan de coureurs. En geld dan, hè. Ja, maar ik neem dan aan dat dan wel extra deugd doet als een Van den Broeke dan toch zijn, dat is toch een beetje zijn waardering. Ja, ik kan niet zeggen dat over een fles wijn en zo. Hè. Maar bijvoorbeeld Cavendish, toen hij in eerste weggaan is bij ons, was koers in Abu Dhabi, had eigenlijk een schouderletsel. Maar was een beetje ambassadeur. Hij was vrij nerveus. Ja. Maar hij kwam, ik zei dan, ja, moet ik komen aan? Ik zei, nee, ik kan een taxi pakken, maar moet ik komen aan? Ik zat in het hotel. En ja, ik kan me spreken. Ik zei, ja, dat hotel, alle ploegen zitten hier. En je is gewoon een kamer. Ja, ik heb een suite. Ik zei, wat zit me hier nog te doen? En we gingen naar boven en je had mijn horloge gekocht van IWC. En jongen kwam in mijn nek, gaf die horloge, ik dat doosken open gedaan. En hij begon te schreeuwen. Echt waar? Ja. En ja, dat ik al een mooie trolley gekregen ervan. Dan was hij ook op mijn zenuw te werken. Want toen die voorstelling geëindigd in de piste, ik moest per se naar de kleerkamer. Hij wilde een ding kopen, zo noemt dat we dat al die voetballers hebben. Het eerste Louis Vuitton. Een Louis Vuitton. En als iemand in een ploeg zei, doet dat niet, want je gaat dat niet meer aanlopen. Ja? Ja. En dan, ja, van hem een schoon cadeau had. En dan heb ik eigenlijk nog wel een anekdote waar ik eigenlijk, ja, eens een beetje spijt van heb. Sam Bennett in de groene trui. En hij had dus voor zijn ploegmaat een groene Rolex gekocht. Ja. Hier. Mooi. En een groene Rolex, groene trui. En hij vraagt heel te dat mij, had ik nog een pakje gekregen? Maar je kunt dat volgen natuurlijk via, maar ik woon hier een beetje op de buiten en ik ga nooit door de voordeur binnen. Patricia rijdt in haar huis en ik mag mijn auto de carport. Ik ga via de achterdeur, moet mijn savatten aan doen. Savatten zijn sloepen. En ik ga nooit via de voordeur. We krijgen ook niet zoveel bezoek om te zeggen dat ik hier te beurt stop dat ik 2 weken de voordeur niet open doe. En hij was dat heel aan het vragen. Ik dacht, ja, door een of ander, tot slecht weer, regen, storm. Ja, ik weet niet waarom dat mijn voordeur open. En ik kijk, naar beneden staat een pakje. En een doosje, een zakje met een doosje. Ik doe dat open, een groene Rolex. Van Sam Bennett. Van Sam Bennett, ja. Ik heb hem bedankt. Ik heb hem ook aangedaan. Maar ik had dan wel al een Rolex, maar bo. En die een boel begint, met zijn knieën. En ja, eigenlijk, ja, een serie aan moeilijk doen. En Vichten was waarschijnlijk, ik denk dat dat lockdown was, waarschijnlijk de laatste koers dat hij bij ons ging doen, dat ik hem ging zien. Ik heb alles weer ingepakt. Ik heb dat weer in dat zacht gezien en boven heb ik een stikkerje ophangen, zo'n kleefje, back to sender. Wat? Dus je hebt de Rolex teruggestuurd? Ja, dus gegeven is een aan. Dus ik ben op de bus gestapt, vuistje, en het zat altijd links, hoe je van achter komt, links vooraan achter de chauffeur. En hij staat op voor vuistjes, ik zei, nou, dan niet je vuist, I have a present for you. Ik geef die Rolex terug. Maar gewoon omdat het scheef gelopen was. In principe. Ja. Ik heb nu al wel een beetje spijt van. Ja. En er ook spijt van hoe dat de Bennett het aangepakt? Of zegde nee, dat was... Een bepaalde uitspraak had misschien niet moeten doen, want de Engelstalige wereld verstaat dat niet. Ja. Maar ze hebben het heel veel gespeeld. En dat... Het kan Bennett dan? Ja. Ja. Allee. Je koers maanden niet, dik betaald. Met die knie, je kunt dat niet 100% bewijzen dat er iets aan was. Je kon het ook niet 100% zien. De medici zijn eigenlijk betaald van ons, van de ploeg. Eigenlijk moeten ze kamp van de ploeg kiezen. Maar ik vraag ze ook niet om te liegen. Hè. Ja. Allee, niet iemand expres aan de kant zetten. Maar als het onzekerheid is, moet iemand overvliegen naar België. En echo's of ik weet niet wat. En met riskans doen. Maar... Ja, om een of andere reden met een deontologische code kiezen ze altijd de kant van de patiënt. En dat vond ik het niet fair. En dan zijn manager McQuaid, hier in de federatie in Nederland, stelde hem op voor het Europees kampioenschap. Ik weet niet hoe lastig het is, want daar Remco denk ik tweede was. Na, ja, hoe heet nou, dat? Trenti? Nee, was dat niet? Een Italiaan, die al stopt is nu, van haar probleem. Colbrelli. Ja. Juist. En hij rijdt exact 7 kilometer mee. Want als je terugkoerst, vervalt die reglement van niet betalen van 50%. Ja. Dat is eigenlijk echt met mijn klus spelen. Ja. En daarvoor was ik kwaad. Ja.
Maar nu vind ik het toch een beetje jammer dat het de Rolex... Well. Gaat hem op tweedehands kunnen zetten. Kan ik, maar ja, dat ook zeker niet. Ah nee, dat niet. Een cadeau doe je niet weg. Ja, nee. Okay. Ik zou dat zeer grof vinden. Ja. Nee, ik zou het nooit doen. Nooit. Ja. We gaan er misschien een volgend voorwerp. Nog een volgend voorwerp? Iets heel speciaal alweer ja, van... Gewaagd zelf. Ons museum Koers in Roeselare? Nee, dat komt niet van het museum, hè. Wel, jawel, want het museum heeft dit recent in het bezit gekregen. Recent? Ja, voor de luisteraars en de kijkers. Dit is de zegeruiker. Plastieken bloemen, hè, want toen was dat nog zo. Van Kuurne-Brussel-Kuurne, 1978, Patrick. Jij won Kuurne-Brussel-Kuurne, daar gaan we het een beetje over hebben. Nu, die zegeruiker, je hebt die toen waarschijnlijk weggegeven, of weet je nog... Ik kan een fanclub in Café de Rijsduif, waar je ook een sticker van hebt, maar Kijk, dit is hier... Dat gaan we dan dus straks ook nog een doosje, metalen doos bij. Ja, een metalen doos met een sticker op. Supporter Patrick Lefevre, lokaal Café de Rijsduif in Ledegem. Amai, ja. Voilà, en dus op die manier is deze zegeruiker... Café de Rijsduif hebben ze... recentelijk, of toch een tijdje geleden, afgebroken. Dat wist ik zelfs niet. Ja, en op zolder? Ik denk niet dat dat verbroken is. Of is het verkocht geraakt? Ja, dat wel. Alleszins, op zolder lagen er nog 7 zegeruikers van jou. Ik heb dus niks meer, hè. Ik bedoel, ik heb alles weggegeven. Ik heb, fanclub, hè. We zijn trouwens toen met de dochter getrouwd. Ja, is het waar? Met de dochter van Café de Rijsduif. Ja. Ja, ik heb er een zoon mee, mijn oudste Dieter. Okay. Maar dus ik gaf alles, de ruikers en de bekers aan het café. En dan een beetje thuis ook. Maar ja, wijnt dan te trouwen en een keer te verhuizen. Er zijn mensen die hun leven zo geven voor iets te krijgen. En van toen een soyeur, er loopt nog rond, denk ik, Gilbert Matrak. Gilbert Matrak? Dat is de politieagent van Kokseida. Anders Matrak is zijn bijnaam. Ja, en een vrije gekend in het peloton. Goeie gast. En ja, hij ging zijn leven geven voor iets te krijgen. En ik zei, moet ik het allemaal niet meer hebben? Mijn zolder laat vol. Ik zei, kijk, als je komt, je moet mijn zolder opkuisen. Je moet alles hebben. Ja, zijn huis kon mij naar je bewegen van alles dat hij verzamelde. En als je toegekomen, je had een paar zeetongen mee. Ja, ik had toen al graag zeetongen. Hij zei, dan moet ik ze verleren ook. Ik zei, ja, want dan kan dat niks als. Hè. Ik ga ze klaarmaken. Ik zei, je is er nog mee op. Geen ook. Ja. Dus kijk, deze zegeruiker lag dus blijkbaar nog op zolder. Dat is ook een. Is dan door iemand meegenomen. En die meneer heeft dus al die zegeruikers nu aan het museum Koers geschonken. Had ik dat nog gekregen? Ja, kijk, je moet maar een keer contact opnemen. Dus die zegeruiker is van A70. En je weet dat de winnaar in Kuurne een ezel krijgt. Hè? Maar geen echt, hè? Ja. En een paar jaar geleden heb ik van Mark van Wonterhem, het bestuur gekomen van toen, van Wevelhem, Kuurne, sorry. En Mark van Wonterhem is zeer gekend, een feestzaal in de streek. Hij heeft een ezel meegebracht. Een ezel heb je wel van. Ja, ik heb die ook gekregen. Ja. Ja. Want aan die zege was er toch nog een bijzonder verhaal, hè, Patrick? Een paar zelfs. Een paar? Vertel. Ja, ik heb er eigenlijk een boel geflikt. Leg uit. Wel, ik had het jaar ervoor, ik heb een klein karakje, 22 jaar, ik in de Ronde van Nederland, het parcours van de Amsterdam Gold Race. Maar ja, met een koproep vooruit, Pollentier, Maartens, ja, alle betere. Ja, ik 22 jaar, hè, maar ik had een Olympiastour daar ritten won, dus ik wist dat ik er aankom. En plots komt een coureur tegen mij spreken, Ludo Peters, en hij zegt, ja, ik krijg 10 dus frank. Ik win, maar ik verdiende toen 20 dus frank. Ja, een half maand. Veel geld van mij. Ja. En ik kon toch niet winnen, want die man, ja, waar ging ik wegrijden? En in de spurt was ik naast van de 10. Ik zei, ja, dus wat doe je achter de koers? Ja. Achter geld, dan zegt hij, ja, nee, je moet naar Willy Jossard gaan, de ploegleider. En Jossard, nee, je moet naar de manager gaan, onkel Jos. Dat was toen de broer van de eigenaar van IJsburg, Staf Janssens. Ik heb trouwens een hele goede relatie nu met zijn zoon Achille. En ja, nee, ik werd weer van het kastje naar het muurtje gestuurd. Ik zei, ik ben weg in een skooierik. Ik kon dat wel onthouden. Dus bon, ik had het volk heel naar op kop gereden voor Fonds van Katwijk. Ik had benen, ja, ik weet niet van waar dat ze waren. En we starten in Kuurne, we reden toen naar Vlaamse, naar de Kamela. Ja, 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 ja. Dus we passeerden de grote baan van Kuurne naar hier, naar Roeselare. Dus ik woon hier. Passeerde aan mijn huis, voor mijn huis. Ze straat in de waaier, ik zat in de derde waaier.
Ik zei ja, ik mag al thuis afslaan. Dus hij had toch een beetje doorgebeten. Alleen een rieper, Rodebar, hij komt erdoor. En terug een koproep weg. En zo'n tweede seconde krijg je er naartoe. En als je dan de beelden al ziet op de non-quarman, komen we overal eerst boven. Maar het wou me wel opgevallen dat Ludo Delcroix, niet Ludo Peter, wel de sterkere man was. Hij rijdt weg daar rond Kaster en ik mee. En hij zei een paar man, ik win, hè. En ik zei, ja, hij wint, ja. Hoeveel? Ja, 40. Dat waren 2 maandloon. ik zei, ja. En ik kijk om, maar wie zit er in de auto? Volgwagen, Willy Cesar en onkel Jos. Dat is goed. Dus we komen in Kortrijk en als we, het was direct aankomst, heel rondje. In Kortrijk in een T en de laatste kanaal kun je afsnijden. En de brede Rijkswacht, de zwoontjes dat we zijn, deden dat. En achter mij was er een achtervolgende groep die sterk nader, waar dan mijn ploegmaats zeer actief waren om op kop te rijden. Ah ja. Ja, zoveel vertrouwen als aan mij. En die pakken die binnen weg. Ja. Maar ik had een goed regiment. Alois Laperre was de schoolmeester, een hele strenge man van Menen. En ik zei, Alois is in het koers. Hè. Ja, zegt ik, zei Delcroix, niet aan pijn, hè, want zijn bloem was bij van hem. Ah, ja, ja. Ik zei, maar ons laten uitzaten. En we laten ons uitzaten. En dan zegt hij, jij bent op kop. Ik zei, ja, ja. Maar ik laat natuurlijk een halve meter tussen Nader en ik. Kruip hij dan niet testen. Rij met zijn stuur tegen mijn bel. Rek, zei hij, ja, het is morgen. Dus hij verliest. Ja. Razend kwaad. Ja. En ik zei, doe de groet naar onkel Jos en aan Willy. En Willy Plankaert, of was, ja, Willy Plankaert was eigenlijk eerstes. Walter Plankaert. Ik dacht dat hij eerstes. Dacht dat hij eerstes was? Hij is de eerste over de lijn gekomen. Ja. Stonden dan niet met 2 op het podium, of hoe zat dat? Met 3. Met 3? Ja, want Delcroix dacht dat ik gedisqualificeerd ben, maar ik heb niks misdaan. En Plankaert dacht dat hij won, en ik. En hoe is dat dan afgelopen? Ik ben met een boekinares aan, hè. Ja, maar... En ik sta op palmarès. Ja, en wat is er dan gebeurd tussen met 3 op podium en de... Ik heb die andere 2 eraf smeten. Nee. Maar, ja... Walter is effectief gedisqualificeerd, hè? Ja. Ja, eigenlijk, ik denk dat het al west. Maar bon, coureur gelooft dat niet op 5 kilometer van RIV, maar ja. Zo dicht waren we. Ja. En ja, de kroon was boos. Oh, je hebt toch nog een baal en uitgemaakt. De maandag de winnaar takes it all, dat is coalitie, maar niet een tekst, maar een titel. Ja. En dan heb je de woensdag veel vrouw, komt hij weer zo. Ik zei, weet je wat, ik heb even een baas geklapt en die is zo content dat hij een dubbele bonus krijgt. Ik ga je een naaf geven. Je zegt, het is niet genoeg, maar ik zeg, ik krijg niks. En het was gedaan. En zaterdag was het Ledenhem, koers, omloop van de rensteek, dat ik jou erachter gewoon heb. En hij zegt, ik ga de hele dag op je wier rijden. Ik zei, het is goed, we gaan een prijs rijden. Dan zei, ik ga winnen. Patrick reed bij ons en hij won de basisspurt. Dus ja, dat was gedaan. Ja, het is een van de mooiste overwinningen uit jouw carrière. Samen met een overwinning in de Vuelta natuurlijk. Een ritoverwinning in de Vuelta. Hè. Ja, dat waren echt de deuren. Goed, we gaan er misschien een volgende object bij halen. Het is niet echt het object zoals dat het bedoeld was. Je had gezegd van, ik ga een fles Dom Pérignon meebrengen. Maar we hebben de huischampagne hier van in de Matuvu. Ook zeer lekkere champagne. Ja, de Dom Pérignon zijn we vergeten, hè, Patrick? Ja. Ja, maar Dom Pérignon, dat is, voor de mensen die dat niet weten, dat is serieuze champagne. Dat is niet zomaar een flesje. Dat is de best. De best. En dan is het nog eens een speciale fles. Grand Cru. En die zetten een mooi doos. Ja. En met mijn verjaardag nu hebben de mensen van Jan Om dat meegebracht naar Kalpe. Sponsor van jullie? Ja, ja. En ja, ze weten dat ik dat graag drink. En ik drink alleen maar met grote gelegenheden. Wat zijn grote gelegenheden, Patrick? Ronde van Vlaanderen, Paris-Roubaix, wereldkampioen. En wat mij uitkomt, dat ik, ja. Tour de France zegen? Ja, we hebben dat nog niet gewonnen. Hè. Maar ik, over wel, wat heb je het dan? Over een ritzegen? Nee, dan heb ik het echt ja, de hele tijd. Al in de Twente gewoon. Maar het record dat ik ooit gehaald heb, was daags naar Ronde van Vlaanderen, deed ik een interview bij mijn vriend, Nieuw Stadion. Ja? Met l'équipe. Met Philippe Legars en zijn soeur. En Patrick natuurlijk, een hele sluwe zakenman. Die kreeg er 100 in de jaar, maar dat heb ik maar later geweest. De eigenaar van Nieuw Stadion. En hij zei, ja, jongen, op zijn grens, ik ga een Dom Pérignon zetten. En die 2 Fransen zeiden, ja, on boit pas de champagne. Ik zei, vandaag wel, of we met de trein. En, Dom Pérignon gedaan, het interview gedaan. Ik zei, ja, geef nu een van mij ook. Ja, 2.
En dan komen ze af en zeiden, ja, dat is hier een firma van Landleden, die broer heeft aangekoerst. Hoe heet dat weer, die muziekjes, die kleine juboxen. Goh ja, ik kan heel veel merken noemen, maar dat gaan we... Nee, dat was de naam. Dus dat zat allemaal op een computer, dat kost uw platen allemaal kiezen. Ja. Er waren twee vennoten hier. En Patrick zei tegen mij, als ze mogen komen bijzetten, geef ze ook een. Ik zei, maar voor de commercie, kom maar bijzetten. Dus drie flessen door de ring. Ja, wacht, dat niet gedaan. Ik kwam toch plots aan een man, zo'n beetje, ja, zo een zwarte kostuum. Ik dacht eerst dat dat een priester was. En schijnbaar was dat een apotheker van Gent, die in een Vlaamse wielerbond zat. En zijn vrouw was aan het shoppen in Milaan, en ook in zijn. Ja, dat is bij voor de commercie. Uiteindelijk heb ik er 18 gedronken. 18 flessen Dom Pérignon. Ja. Met hoeveel mensen? Ja, intussen hebben we hier publiek in de Matuvu en ze vinden het ook wel... Met hoeveel mensen? Mag dat voor mij houden? Oké. Okay. Ik heb niet meer in vooral duidelijk. Ja. Ik snap nu waarom Patrick van het Nieuw Stadion, het restaurant, nu zo'n goede vriend is van jou als je 18 flessen Dom Pérignon Maar ja, pas sabreert. Op, hij is niet hier. Hè. Alles ja. Feestjes daar mochten we niet betalen. Ja. Maar Patrick, mag ik even stout zijn? Die fles Dom Pérignon ga je... Ja, champagne mag niet laten liggen, dat mag je geen jaren laten liggen. Dus laat ons zeggen, je zal hem dit jaar open doen. Je gaat hem wel houden tot de Tour de France. Who knows? Bestaat er een kans? Tour de France is een koers, hè? Bestaat er een kans dat je hem in Parijs gaat moeten open doen? Jullie zijn de journalisten, hè? Jullie schrijven dan wel bijna als winnaar. Hij is dan meer bescheiden dan normaal. En ik zei, ja, podium onmogelijk zijn. Als de Remco van de Vuelta, of de Remco van de start van de Giro, moet een podium kunnen halen, als alles mee zit. Het zou voor u wel de ultieme bekroning zijn, hè Patrick? Want in heel veel interviews heb je al gezegd, hè, er gaat nooit op mijn graf komen te staan. Ja, van... jullie komen er altijd maar af, ik niet. Nee, maar je zegt dat toch, hè, van, er zou nooit op mijn graf komen te staan, ik heb nooit een Tour de France gewonnen. Je hebt ook lange tijd gezegd, van, ik mag de Tour niet winnen, want anders stoppen mijn sponsors. Ja, wie weet, dat nog zo is. Maar nu zou het misschien wel mogen, en het zou... Ja, het begint al, hè. Ik ben vorige week voor de eerste geweest in de Vlaamse Reugd krijgt. Niet sporter. Ja. Mooie erkenning, maar journalisten. Hè? Absoluut. Ik ben al gestopt met jullie. Dat is een zeer mooie erkenning. En nu, zaterdag, krijg ik in Roeselaar een Lifetime Achievement. En de awards, dat wil eigenlijk zeggen, stopt er maar mee. Hè? Dus eigenlijk hoeft het al niet meer, wil je zeggen. Ja, ik heb geen 3 uur nodig om te verstaan. Hè? Ja. Ze zijn eigenlijk al afscheid aan het nemen. Ja. Maar Patrick, eigenlijk heb je tot 2026 de tijd. Hè? Want Remco ligt nog tot 2026. In principe vast. Wel. Hè? Mijn contracten zijn er overbroken worden. Daarvoor zijn er advocaten. Hè? Ja, maar het gebeurt wel steeds vaker. Hè? Ik ben er niet mee akkoord. Ah, maar dat is eigenlijk... Er moeten 3 partieten overeenkomst zijn. Dus de renner in kwestie natuurlijk... Of zijn management, whatever. Dus de ploeg uit die vertrekt en de ploeg uit die naartoe gaat. Ja. En eigenlijk, als de UCI zijn reglement respecteert en er is ruzie, zouden ze geen vergunning mogen geven. Ja. Ik heb die ruzie meegemaakt met Frank. Ik zou dat nooit meer doen. Nee? Nee, ik zou dat nooit meer doen. Nee, op die manier niet meer. Dat was echt een hel. Ja. Maar, ja. Ik sta ook wel op mijn streep, hè? Ja, Kian Uytenbroeks. Ja, raar verhaal. Primoz betaalt geld om te vertrekken bij... Bij Jumbo? Bij Jumbo. Ik weet het bedrag. En een beetje later wil Kian vertrekken bij Bora. En het mag niet. En het is zoals hij in overeenkomst en hij mag niet weg. En plots mag hij dan toch weg. Dat is een raar verhaal. Zou je er... Ja, geld... Is het duidelijk? Het is altijd geld. Hè? Bedoel, ja. Zij hebben hem 4 jaar contract gegeven. Hè? Wie was het? Een zeer beloftevolle renner. Ja, mensen moeten verstaan, we zitten niet in voetbal. Hè? Nee. Ik denk dat er niemand is in peloton die meer jonge renners naar de top gebracht heeft dan ik. Als ik het dan toch pretentieus mag zijn. Bonden en tweede is met Pozzato, Cancellara, IJssel, noem maar op. En ik heb altijd geïnvesteerd in de jeugd. Ik heb er geen bal mee verdiend. Had dan transfersysteem geweest, zoals in de voetbal... Dan wou je schat rijk, ik hier 3 appartementen in Monaco. Dan reden met 7 Bentleys. Nou, nee, dat is ook niet gedaan. Maar, jij rijdt ook maar een beste keer. Hè? Maar voor het juiste bedrag... kan Remco de Ploeg
ooit verlaten voor 2026? Of zeg je van nee, wij hebben echt een project samen. Tot 2026. We hebben een project opgestart. Ik zal het mijn project Remco noemen voor 5 jaar. Ik heb ze al overtuigd. Quickstep Specialized, om daarin te stappen. Ja, ik zou dat wel een beetje jammer vinden dat dat project omver valt. Maar je hebt wel gezien dat het kan. Het heeft gewankeld deze winter. Ja, maar het project ging altijd doorgaan. Hè? Ja. Als Soudal hoofdsponsor wordt en Quickstep blijft aan boord en Specialized, dan is het geen probleem. Hè? Ja. Wat ik opmerkelijk vond in Calpe, hè, waar jullie op stage waren en dan de mediadag, is dat inderdaad Remco probeert de druk af te houden een beetje. En dat jij toch zei van, maar het is wel een winnaar, we gaan niet zomaar naar de Tour. Ja, dat is een beetje onnatuurlijk dat hij dat doet. Ja? Ja, normaal werd hij eerst beschermd, omdat hij te groot spraker was als renner. En je moet je voorstellen, ik heb ook nog een jonge zoon, alleen de jongste toch. Ja, die denken heel anders dan wij. Hè. Ik kom een keer een periode dat, als ze zijn coureurs, als ze zijn dom, als ze kunnen niet praten. Ja, het is niet moeilijk. Als je ter witte zin kwam, mocht je niet praten. In school mocht je ook niet praten, in de klas en op de refter. Of kreeg je een op je... Hè? Wat mocht je dan nog praten? En dan kreeg je een keer een micro onder je neus. Maar je ziet, kinderen van 8 jaar zijn verbaler dan, bejaarde mensen, bij manier van spreken. Ja. Die hebben geen schroom meer van een microfoon of een camera of gelijk wat. En die zijn verbaal zo goed en ze spreken meer talen. Want ja, coureurs zijn helemaal geen domme rekken. Hè? De meesten spreken 3-4 talen. Ja. Maar het was inderdaad een beetje onremkoos. Ik denk dat we het daar over eens zijn. Ja, bij hem was hij verweten. Maar ja, had ik niet eerst winnen en dan... Allee, het was Ito dat hij... Ja, je moet ook niet vreemd dat hij daar in een ravijn gereden heeft. Dat is ook geen kak, hè? Nee. Maar je hebt liever de staten. Je hebt liever de Remco die durft voor zijn mening uitkomen en zijn dingen zeggen, of heb je liever de voorzichtige Remco? Want in Vlaanderen moet je underdog zijn. Dan maal het twee. Ja. Maar natuurlijk, hij weet ook wel, hij is niet dom, hè. Hij is ver van. Ja. Dus hij weet ook wel, oké, de Vuelta, iedereen zegt, wow, maar wat dan met de Vuelta? Een top 10 van Giro zat er wel, hè. Ja. Had hij won. Ja. Wij met 5 coureurs in dienst, 14 dagen op kop erin, en er was geen enkel ploeg beter. Dat is 1. 2. Ja, natuurlijk kom je tussen 2 gasten die 2 keer een Tour gewonnen hebben. In principe, hè, zonder sterk geraken. Ja, ik denk dat het inderdaad een beetje vooral een realistische Remco geworden is. Ja. Dat hij wel beseft van, ja, Pogacar en Vingegaard, als die echt 100% zijn, dan wordt het wel heel moeilijk. Die eigenlijk, dan de ganse ploeg. Ja, maar ja, die is nu weg naar Bora. Maar... Ja, maar ja, die nu bij Bora, ja, heeft een ploeg in zijn dienst. Primoz is altijd zo'n beetje pijn in de jas gehad van Remco. Die jongen plooit met kraten, weet je, zo'n arm. Ja. En eigenlijk zijn ze een beetje qua kwaliteiten... Alleen in die NAS-koers is, al wel. Je hebt ook leuk gewonnen. Ja. Ik denk dat Remco in die NAS-koers maar beter is. Jonger ook natuurlijk. Ja. Dus eigenlijk, ja, op zijn leeftijd wordt nu... Op het einde van de week wordt hij 24. Ja, de toekomst moet hem normaal toelachen. En de anderen hebben al... Allee, zeker Primoz heeft dat best achter hem. Hè. Ja. Allee, zou moeten. Wat ik me altijd afgevraagd heb, ik heb dat ook al in andere podcasts gezegd van... Hebben ze bij Soudal Quickstep niet de fout gemaakt om Remco vorig jaar niet naar een Tour te sturen zonder druk? Want dit jaar kun je niet anders hier de Belgische media. Ja, wij zijn erover bezig. Maar hoe de fuck is de Belgische media? Dat is waar. Vlaamse media? Maar ja, maar ook, de Waalse niet zijn nerveus. Maar nee. Patrick, ik volg nu ook de buitenlandse media. En je moet dan toch zeggen, ook in cycling, de Engelstalige, de Anglo-Saxische wereld. Maar zijn er websites zeker? Ja, maar toch ook... Ja, oké, maar in de kranten, ja, wordt er geen aandacht besteed aan het wielrennen. Zo is het dan ook weer. Maar in L'Équipe en zo, ze verwachten daar ook wel. Ze gaan niet... Ik sta er nog altijd achter. We hebben een plan afgesproken vooruit dat Giro Tour. En in Giro was hij wel supergoed, hè? Ja. Ja, hij wordt ziek. Ja, de zaterdag zag ik hem los, ik was er niet. Heel op het laatste van de stijl en zei, ja, je kan niet stijl maar op, maar je had al bewezen hoe wij dat wel. En dan woont hij in de tijdrit. Ja, iedereen kent die beelden. Als hij over de aankomst kwam, met hij maar 1 seconde. Hij zag er 55 uit. Juist. Ja, en hij eindigt in die tijdrit, de bewuste tijdrit, waarin dat hij op 1 seconde van Geraint Thomas eindigt, terwijl Remco eigenlijk ziek is, maar Geraint Thomas wint bijna de Giro. Dus ja, als je een beetje de extrapolatie maakt... Nu, dat bewijst nou elke ronde lang is, hè. Ja. Want ja, de vorm meegemaakt, ik hoop nou, misschien weten dat niet veel mensen, heb dus van die extra verspreiders, hè, van COVID.
Er was niemand bij het personeel, een kine. En we hebben allemaal buiten zitten, aan de kamper, gezellig, iets drinken, maar gewoon. En dan was een superverspreider. En ik kwam met Wevelhem na 3 dagen en er waren 18 man positief van de ploeg. 18 man met personeel, kunt u voorstellen? 18 man. Ik had geen buschauffeur meer. Gelukkig was hier in Noord iemand met de kamper rond erin 3 dagen. Ja, dat wij niet mee maken. Hè. En 30 jaar in de Giro. Dus Remco wordt positief. Je had waarschijnlijk al de zaterdag. Allee, of de daffend. Ja, waarschijnlijk. En ja, ik dacht, ja, ik ga die jongens dan hard onder de riem steken. En de restdag kan het daar vliegen. En dan komt de toets, er 3 man masker aan, ook positief. Dan waren er 4 naar huis van de 8. En dan, of 4, en hem is 5. Dat is nog 3 coureurs. Dan hebben we nog een keer teruggevlogen. Ik zei, ja, dat wordt Ballerini, Brochitis ook naar huis. Was nog met en dan schiet Ilan nog over met Pizzeries, met Serie, denk ik, ja. Goed, nog, best hebben we toch nog over de champagne. Hè? De champagne staat hier nog. Een van de verhalen die ik me nog herinner is Zenon Jaskula, Patrick. En dan weten al waar dat ik naartoe wil waarschijnlijk. Jullie kopman geweest, bij ook, GBMG. Maar een speciaal mens, die dronk niet alleen champagne, maar die at ook zijn glazen op. Ja. Wij waren onlangs op de quiz. En waar dat de vraag was, ja, maar klopt dat verhaal wel? Is dat geen urban legend? Nee. Michel Wuits, zijn getuige, was toen nog een bescheiden motorreporter. Ja. Bij de VRT. En dat was nog niet like nu, dat ze er al met een man aan macht waren. En s'avonds zaten wij dus op die... Wij hadden dan een bus van Sona Diana. Het bordeel, ja. Op de autostrade, ja. Ja, dat zou je nu ook niet meer kennen. Niet bekend. Ja, ik ken het verhaal, maar... En dan Jos Roofdhoofd, was eigenlijk... Jullie reden met een bus van een, ja, bordeel. Een bus bestond al bijna niet. Hè. En we hadden die mensen aan een dubbeldekbus. Het zat er wel reclame van, zo naar Jan, maar zeden. Ja, maar het waren wel met schaars geklede vrouwen, hè, erop. Dat was een skudderijker. Dus jullie reden met een ploegbus? Maar die zoon had dan al bij mij gereden. En ik kende die ouders goed en die zeiden, ja... Nou, wil je onze bus niet gebruiken in de Tour? Ja, ze nu moeten zijn, kan weer al aan de halg. Maar toen inderdaad, en dus... Ja, we hadden een bus met 2 verdiepingen. Nee, ja, maar dat... wel met Sona Diana op. Ja, maar dat was toen ongezien, hè, want inderdaad, zij waren een van de eerste ploegbussen. En daar was er echt ruimte genoeg. Mm-hmm. Er waren nog veel ploegen die dan met 2 van die stationwagens... Ja. Waar dan de renners opeengepakt en als dus haring. Mama, de madame en de meneer... Die gingen mee, hè? Ja, hij had een tour en zij zorgden voor drank achter de koers. En dan nam ik er echt het rustige shit dat er ooit. En maar gewoon. Dus we sliepen in een stal en de koeien stonden onder ons. En al zijn vak pakte dat was vet. En die kruis werden niet eten en grote paniek. En mama Corrie... Corrie, hè, ja, die al dood is. Die heeft toen pannenkoeken gebakken en eigenlijk mijn avond red. Ja. Dus jullie rijden met die bus van Sona Diana, ja, en dan... En we staan op locatie, Jaskula, maar weer gewoon, ja. Maar we wonen veel toen. Hè. Ja. En ja, ik weet niet, Jaskula, een Pool die zeer bijgeloven is, geloven en bijgeloven, die smijt zijn glas om en dat breekt. En hij zegt, dat brengt nog geluk, gaat op één. Ja, natuurlijk, grote tand. En je had echt grote tand. Ja, echt grote tand. En dat zal ik verandellen zo. En we dachten zo, ja, maar dat zal toch niet waar zijn. Je had echt dat glas op. En ik zei, ja, maar dat kan toch niet, die gaat hier hebben. Je hebt dat gezien? Ja, we staan er allemaal... We hadden het ook gezien met vrouw en Michel. We dachten, die gaat hier hebben een bloeding krijgen. Nee, zegt, dat moet er zodanig komen dat dat zand wordt van waar dat komt. Ja. Je had gewoon zo'n glas op. Over dat bijgeloof van Jaskula weet ik ook nog een geweldige anekdote. Die wilde niet dat er vrouwen in de volgwagen zat. Nee? Blonde vrouw. Blonde vrouw, ja. Oei. Jij hebt daar probleem mee gehad, hè? Want af en toe waren er wel een keer blonde vrouwen van sponsors die normaal gezien in de volg waren. Dat herinner ik me niet. Vrouwen wel, maar geen blonde. Nou ja, maar ik heb ergens gelezen dat er dus effectief dat Jaskula soms verbood... Als ja, er... maar ja, niks te verbieden, hè. Maar ja, maar ja... Als er iemand is in de hele tijd niet bijgeloven is, ben ik wel, hè. Is waar, helemaal niet bijgeloven? Nee. Nee. Bramati had een zwarte kat ziet van rechts en van links naar rechts overlopen, stopt hij totdat er een ander passeert. En als ze van rechts naar links loopt, is het wat anders. Ja, zeg. En als er een Corbiar passeert, dat legt niemand in. Zijn de Italiaan tocke le balle. Aan die ballen komen. Ja, hij zijn anders de volgende. Ja,
Ja, je moet dus... Ja, ja. Dat is inderdaad, maar het is alleen maar bij Italiaanse renners, hè? Banen ook wel. Misschien hebben ze nu... Maar normaal gezien, allee, dus als Johan reed al met een paternoster aan. Ja, ja, maar die lijkwagen bedoel ik. Dat is, ja, ja. Dat is volgens mij... Dat heb ik nog nooit gehoord. En wat dus, als er een lijkwagen passeerde en er lag niemand in. Als er iemand in lag, dan was het geen probleem. Maar als er niemand in lag, dan dachten Italiaanse renners van... Wij kunnen de volgende zijn. Hè, of wij kunnen degene zijn die de lijkwagen gaat vullen. Dus we moeten ons ballen vasthouden. Maar Sam, dat is een expressie, houdt vasthouden. Ja, ja. Zij houdt niets anders. Zijn, wat anders. En als je aan op training en passeerde je, ze doen dat... Het is rood. De kruisenrapper, die passeert nog een keer, doet nog een keer. Een derde keer nat rood, zet hij de gast toe. Oké, die man wil de bal vast. Hè. Ik weet nog een goede anekdote over, nu dat we toch over renners en bijgeloof zijn. Het is ook in de ploeg van Patrick geweest, Luca Gelfi. Een Italiaan die zelfmoord gepleegd heeft, redelijk kort na zijn dings. Die was ook heel bijgelovig. En bij renners, en dat is wel bij meer, die geven geen zoutvatje door. Ah, nee. Met de hand. Dus het zoutvat moet je niet in je hand neerzetten. En als je het omsmijt, moet je zout over je schouders smijten. Oei, amai. Ja. En dus blijkbaar op een avond... Dat is nog, hè? Ja, wel, bij veel coureurs is het nog. Maar blijkbaar is het ooit geweest met Gelfi. Ik weet niet in welke koers dat het was. En dus... Gelfi vraagt het zout en Dirk Nachtegaal wil het geven. Ah ja, justus. En Dirk wil het geven en Gelfi zegt nee. Zet het neer, hè, want anders... Ja, Dirk duwt in zijn naam. Ja. Dat was een discussie. Ja. En de koers erachter was nog die wielerrevue koers in mei van het jaar. Ja, ik weet niet in welke koers dat was. De woensdag voor, Nomelof van Isbad, toen Nomelof van het Volk. En hij noemde dat wielerrevue, hè. Daar in Holland tegen de... Ja. Tegen de Duitse grens, je bestaat nog die koers, denk ik. En Dirk rijdt op een palende menberm. Ja. En Gelfi moet naar het schijnt tegen Dirk Nachtegaal achteraf gezegd hebben van ja, je hebt het zelf over u afgeroepen. Dat is als je het zuidvat doorgeeft. Ja, en de ploeg doet het nog niet, hè, bij ons. Is het toch nog altijd tot op vandaag? Zet hem neer. Kijk. Oké, we gaan hier opletten met het zoutvat. Ja, gelukkig geen zoutvat in de buurt. Ik denk dat wij ook gaan stilaan afsluiten, want Chantal heeft speciaal gesloten voor ons. Maar ja, kijk, ik heb gezegd dat ze factuur mag maken. Ja, de onderhandelaar. En wij hebben goede witte wijn gedronken. En dus, wij gaan terug het bordje gesloten laten weghalen door Chantal, hier in de Mativu in Roestelaren, waar wij intussen publiek bedankt, hebben. Bedankt, Chantal. Ja, bedankt, Chantal. Dank u wel. Bedankt, Patrick. Om ons te ontvangen. Bedankt, Patrick. Ja. Bedankt, Jonas, ook. Graag gedaan. Ja. Bedankt ook aan Museum Koers natuurlijk voor die attributen hier. Bedankt aan onze sponsor Skoda. Bedankt aan Patrick Lefevre. Ondertussen gaat de telefoon hier, dus het is echt tijd om afscheid te nemen. Maar dat is afgesproken. Het was tijd, echt. Bedankt uiteraard ook aan onze luisteraar, aan onze kijker. Voor degenen die via YouTube kijken, bedankt aan het Nieuwsblad. En we zien elkaar een volgende keer, of wij horen elkaar een volgende keer. Tot dan.